Op 21 mei startte de dugout in op de velden van SC Twiesel dat een kwartbaltoernooi aan de gang wie. Een famke van 10 jaar kwam om het leven via orenrekken verwoenen. De dugout wie jette beskeerde getrokken storm en dat wie bekend bij de gemeente en sportclub. Het levert niet automatisch een schuld op. We zien dat heel vaak in het verkeer, dat mensen een fout maken met soms hele nare consequenties, maar dat je in rechtspraak ziet, geen schuld. Nou, dat is hier ook zo. Ja, ze hebben het nagelaten, zowel de gemeente, maar in eerste instantie ook de voetbalvereniging, want ze wisten ervan. Ze hebben niks gedaan, maar geen schuld in de zin van het wetboek van strafrecht. Nijbesteen binnen verbjusteren dat er net in vervolgen wordt. Nou, het gaat er juist om dat de onderste steen boven komt, zoals het vaak wordt gezegd. Hè? Dus dat duidelijk wordt van hoe heeft het nu mis kunnen gaan. En dat is niet alleen maar omdat je een soort van boetedoening wil. Maar je wilt dat weten, dat is één. Vooral nabestaanden, die hechten daar erg aan. Hè? Die willen tot op het bot weten wat is er gebeurd en vooral wat is er misgegaan. Hoe heeft het zover kunnen komen. Maar ook dat dit soort dingen in de toekomst niet meer gebeuren. Bij het gerucht in Ljouwen zullen de nijbesteenden saneemde artikel 12 procedure beginnen. Zo willen ze dat het Hof het Openbaar Ministerie dwingen zal om de verantwoordelijken van de rechter te slepen. Het OM begreep die stap. De ouders hebben een kind verloren. Er zijn kinderen gewond geraakt. En dat heeft natuurlijk een geweldige impact in het gezin, in de familie. Dus ik kan mij heel goed voorstellen dat mensen in die situatie zeggen van, ja, dit kan toch niet wezen. Wij willen dat er vervolgd wordt. Dit moet naar de rechter toe. Hof wil alstublieft besluiten dat het Openbaar Ministerie alsnog de opdracht krijgt om te vervolgen. Ach, Karspelen is verromme, nooit er net vervolgen wordt. De gemeente is druk dwaande om alle sportaccommodaties te onderzoeken. Bij 2 waterstastellen binnen onveilige situaties constateerd. Nog even over de dugout in jouw gemeente. Hoe is het daarmee? We gaan ze allereerst direct controleren. 2 ben onmiddellijk afbrutsen. Er ben nu nog een peer besjoend dat liets onderhoud onplak. Vinden we een peer wat meer, maar ze zijn absoluut net gevaarlijk. Dat weet je ook zeker.